Het gaat niet goed met de radio. Sinds op 31 augustus 1974 de zeezenders het zeigen werd opgelegd, is er geen einde gekomen aan wat men piraterij noemde. Er valt eerder een enorme toename te bespeuren. Of liever, wat in tijden van Veronica en Noordzee nauwelijks een probleem was, is nu uitgegroeid tot een zaak die ambtenaren, politici en sociaal werkers enorme zorgen baart. Tienduizend of 100.000 piratenzenders. Niemand weet het. Al die mensen die het zo verschrikkelijk druk hebben met het regelen van dingen, vragen zich af wat er los is. Die vraag kan echter moeiteloos beantwoord worden. De luisteraar is verschrikkelijk ontevreden en doet zoals een Nederlander betaamt. Hij regelt de zaken zelf. Waar wetgevers achter de feiten aanhobbelen, zijn vooruitstrevende mensen bezig iets te doen tegen die steeds maar toenemende ontevredenheid. De Hofstad vrijdagmorgen met muziek voor bedrijven. Stofzuigende huisvrouwen, scholieren, hoge en lage heren, wakkerworders, koffiedrinkers en misschien zelfs ontwaakte ambtenaren. Vrijdagmorgen op Hofstad Radio. Flitsend, geheid en dynamisch. Hofstad Radio met een link naar het weekend. 6 uur geweest op Hofstad Radio waar popmuziek leeft. Dag en nacht. Je kan nu luisteren tot 8 uur naar Roberto. De Haagse piraat Hofstad Radio is tegen de verdrukking in uitgegroeid tot een bijna professioneel station met zo'n 30 medewerkers, een fanclub en goed beluisterde programma's. Het politiek gepraat beu deden zij waar enkele honderden meters verderop alleen maar over gekletst kan worden. De doelstelling van Hofstad Radio, dat is gewoon luchtige informatie door de programma's heen. Dus je krijgt op een gegeven moment de nieuwsuitzendingen zondags. Dan heb je om het half uur ook nog een keer Hofstadtief, heb je waarschijnlijk wel gehoord. Er wordt dus Haagse informatie, of eigenlijk uit de regio, door de programma's heen verwerkt. Nou heb ik hier de laatste dagen een beetje in Den Haag rondgereden. Als ik luister, dan hoor ik popmuziek, non-stop, zonder enige informatie. Ja. Dat hoor ik ook in Hilversum. Ja, door de week is dat. Dan hebben de non-stop banden erin zitten. Dat is dus 24 uur muziek per dag. En het weekend, dus de zondag, die promo heb je misschien wel gehoord. Dat is de zondagpromo, dan krijgen we dus informatie. En de zaterdag hebben we dat ook. Maar het lijkt veel op wat Hilversum doet, hè? Nou nee, het is toch anders, want de mensen die buiten de stad wonen, hè, Amsterdam, en dat spreekt ze veel meer aan, de informatie die dus gegeven wordt over deze regio, dan over Groningen of zo. Veel muziek en wat korte lokale informatie doen het goed in Den Haag. De dagelijkse gang naar de postbus levert altijd wel zo'n 30 brieven van zeer enthousiaste luisteraars op. Hofstad Radio werft leden. Voor 1 tientje per jaar. 24 uur muziek per dag. Telefoon 070 25 11 41. Hofstad Radio, goedemiddag. Na een inval van de PTT werkte Hofstad Radio de laatste weken met een zwakke zender. Toch noteerde men ruim 100 leden per week. Shakin Stevens op Hofstad Radio op verzoek van John Hamelink in de Sandenburgstraat hier in Den Haag. Oh ja, we hebben nog wat informatie voor u. Ontspanning op het Scheveningse strand. Hofstad Informatie. De hele zondag lang. Van 's morgens vroeg tot 's avonds laat. Dan weet je wat er leeft in Den Haag. Zorg dat u erbij bent aanstaande zaterdagmiddag om 3 uur op het Scheveningse strand tegenover de Keizerstraat. Want daar wordt een poging gedaan om in het Guinness Book of Records te komen met het oplaten van 's werelds grootste vlieger. Ik heb me bij de eerste mislukte poging laten vertellen dat het een luchtschip zal worden van 560 vierkante meter. Wat een complete zonsverduistering in Scheveningen zal gaan veroorzaken. Dus ik raad u aan om daarbij gewoon eens aanwezig te zijn om van dat schouwspel diep onder de indruk te komen. Toegang is gratis. Net zoals bij de zonsondergangen. Scheveningen, Keizerstraat, aanstaande zaterdag, 3 uur 's middags. 'S werelds grootste vlieger. En zeg dat je het gehoord hebt op Hofstad Radio. I come from down in the valley, where Mr. Hoeveel mensen doen het werk dat jij doet? Bij Hofstad Radio, als je dat bedoelt, zijn het er een kleine 15 echte programmamakers. Jongens die dit werk al jaren doen. Ze zijn allemaal begonnen bij een piraat in Den Haag. Ze zagen in Hofstad Radio een alternatief. Een manier om serieus radio te maken. Op een lekkere, vlotte, geoliede manier. En ze doen het allemaal graag. Er zitten mensen bij die misschien ambitie hebben om in Hilversum ooit terecht te komen. Er zitten mensen bij die ambitie niet hebben. Die gewoon het leuk vinden om radio te maken. En de respons die men daarop krijgt van het Haagse publiek.
Die is enorm en dat geeft wel de kracht om lekker door te gaan. Ah, die Buff. Ah. Weet je nog van die kappers? Ja, wat nou kappers? Haararchitecten toch? Ja, Arnas & Sons. Die heeft nu naast de herenknipzaal ook een dameskapsalon. Is dat nieuw? Gloedje nieuw. Oh, dat is